Trouwens, ik wil in race 2, jongens, wil ik heel graag dat ik eerste word gemaakt in die competitie. Ja, er ging inderdaad. Van de baan af tijdens de safety car. Er ging de baan weer op, waardoor ik er tegenaan knalde. Maakt toch allemaal geen reet meer uit. Ja, wat maar we gaan zo te herstarten. Ja, ik ben er helemaal klaar mee. Toen zei nee! Nee! We gaan zo herstarten! Nee! Ja, sorry. Nee. Want door jullie kreeg ik een ding, als we kregen een disqualifier. Mauro, 36 seconden. 5 seconden straf. Bijna disqualificatie. Fuck dat, jongens. En wie gaat... Nee, Gio, want die gaat ervoor gaan bij die safety car. Toch? Gedisqualificeerd voor sessie. Ik ben gedisqualificeerd. 41 seconden. Oh. Kan ik er wat aan doen? Dat jij niet kan zeggen als ik de bomma gevangen ben. What the fuck? Flikker. Ja, het is een heel goed je rempedaal gevonden. Ik kreeg zo'n dingetje. Hij zegt, faster. Search your tires. It's getting close out. Dus ik denk, nou, dat weet je wel dat het is wat je dan doet. Dat is gewoon een hele natuurlijke reactie. Zullen we Mauro eventjes nog iets herinneren aan dat de pit zat in rijdt van links naar rechts? Nee, joh! Wat doe jij nou? What the fuck, mandje? Jij rijdt helemaal aan de linkerkant en je snijdt het zo recht. Idioot! Wat een mafkees ben jij! What the heck! Jongen! Jij rijdt helemaal aan de linkerkant. Ik wil je voorbij. Nee. En jij snijdt hem in de pitstraat in. Als je de pitstraat in wil, ga je naar rechts. Ik ga deze op houden, ronde 9. Dat is hier helemaal nergens. Hij rijdt gewoon links en hij steekt er gewoon diagonaal. Ik vind het een joke! Ik heb tranen op mijn wang. Die hebben we eerder gezien met Gio. Wat kan dat met je ziet, jongen? Welkom dames en heren bij weer een fantastische race. Mooi Monaco vanavond. Hey jongens, succes je vandaag. Ja, jullie ook. Dan gaan we weer. Laten jullie de muur met rust? Nee, nog vast. De safety car staat er vast klaar. Oh, het gaat verbreukelen. Het gaat regenen. Oh, die loopt wel te irriteren. Gaat die nek op zijn rem staan. Ja, ik heb geen racelijn meer, hè? Dus ik weet niet waar de rempunten liggen. Oh. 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 Welkom bij Monaco met de vrijdag 1. Normaal lachen we heel veel, vanavond niet. Nou, ik ga lachen het eerste oordeel pikken. Heel goed kijken. Als ik voor de computer kwalificeer, vind ik alles prima. Heel kut. Ik sta eventjes omgedraaid, jongens. Godverdomme! Michael ook! Hey. Wat een lul! Rust. Jongen, donderop! Wat is dit nou? Godverdomme, ik heb een kind staan! Ja, hoe zo'n potje er ook twee keer tegen me aan? Geen probleem, ik verneuk Mikey's ronde gewoon! Godverdomme, nou... Nee, niet doen, ik kom eraan. Godverdomme. Kan je aan de kant? Ah, joden. Er rijdt er eentje gewoon af. Sorry. 5 plaatsen grits eraf. Nou. Ik een grits eraf, jij een grits eraf. Succes. Nee! Kunnen we opnieuw? Nee. Plek 8. Oh. Mag ik mijn racelijn weer hebben? Oh nee, ik hoop niet dat we daar... Beter. Ja, kut, sorry. Nou, ik heb ook een kritstraf. Het komt gewoon omdat Bos wat tegen me aanrijdt, hè. Ik heb al 2 mensen 10 kritstrafplekken gegeven. Klootzak. Gio, waar ben je? Bij de tunnel, maar ik heb een hele moeilijke start gehad, want ik werd ook afgereden door Leclerc en... Oh, Gasly staat er niks stil.
nou, kijk of ik toch nog een rondje neer kan zetten. En dit stuurt toch minder lekker dan die Mercedes, moet ik zeggen. Oh, ik wil mijn racelijn. Het wordt een plek 16 tot 20, zie je het wel. Ja, wat een goede. En ook voor de science. Twee rondjes, hè, jongens? Ja, twee rondjes. Daar blijft het ook bij, denk ik. Worden er afgereden, die kut signs. Dat was bezig met. Ik zit nu op 1.16. Nee! Nee! 1.18.0 heb ik. Oh. Ja, 60 sta ik. Godverdomme! Ja, ik heb het verpest. Ja, ik heb het verpest. Oh, ik ben gespind. De 11e. Shit, man. Oh, maar ik denk niet dat je genoeg hebt. Dat is zeker dat ik niet genoeg heb, want al die computers reden 1.15 en 1.16. Echt? Hmm, dat heb ik ook niet genoeg. Mikey 16, dus iedereen ligt eruit? Ja, wij liggen er allemaal uit. Ook deze een beetje in de buurt. Mag ik mijn racelijn? Nee, Mikey, je hebt het veel te goed met je racelijn.